Ja, welkom alweer. Wat fijn om hier te wezen. Fijn dat er weer een Iepen-up is. En op een heel mooi smoekplak. De Westerkerk in Ljouwert, Jacco zei het al. En we hebben Arno Brok te gast. Welkom, welkom. En Jim Ek vanzelfs, welkom. We hebben natuurlijk een onpast uitsturing over de coronamaatregels. Dus geen publiek, maar wel heel fijn dat Jim er binnen. Studenten van de Thorbecke Academie. En we hebben Eva Rovers, cultuurhistoricus. En we zullen het doen over bestuurlijke vernijing. Dat klinkt net spannend, maar dat zullen we toch beziekje om een beetje interessant te meidje. Want ja, we hebben er vanzelfs wel alle mee te krijgen. Of we wel willen of net. Deze democratie en deze meerschap is van ons alle. Dus waarom kunnen we het dan daar net eens een keer over gaan? Maar vanzelfs moeten we het eerst eens even gaan over de coronatijd, waar we nou in leven. Ja, meneer Brok, hoe is dat voor jou? Hoe is het al hier van jou West als bestuurder? Nou, het is al oors. Echt voor mij. En tegelijk denk ik, hoe het generaal is het in Duitsland al goed te regelen. Dus we mogen net klaaien. Als ik nou vergelijk naar orenlanden in West-Europa, maar ook in de Vraat, waar mensen afhankelijk binnen van, als ik in werk ga, als ik in eten, dan hebben wij het al nog goed te regelen in Duitsland en ook in Friesland. Maar ik moet wel zeggen, mijn oren worden echt wat aardig. En dan ga ik alle dagen met even onder de telefoon. En het wordt dreger. Nou is het oktober en het houdt net op. En Usmem vreeg het nou ook van, ja jongen, hoe komt het nu met kerst? En dat soort van vragen. Dus, en ik merk het op het provinciehuis ook. Hasten alle mijnwerkers binnen thuis. Wij hanteren ook de regels van het Rijksregeer, van het RIVM. Nou, echt zo'n het maar moeilijk kapjes in het provinciehuis. En alleen nog de mensen die echt wijzen matten, die binnen er. Nou ja, ik ben er dan echt altijd net zakelijk is. Doe je of je het werk echt thuis? Ik beziek je dingen thuis te doen, maar ik moet echt wel zeggen, ik moet echt nog werkbeziektes doen. Een commissaris houdt tafelsjoch. Dus dat wat bedoel je ermee? Nou ja, een commissaris is een Rijksorgaan. En ik moet wel rapporteren onder het Rijksregeer over de dingen zoals die rinnen in Friesland. En dan moet ik wel fysiek te plak wezen om te sjen en te praten. Maar begelijk Sjoerd en man die ik verskate mensen die op de Burgemeester willen wollen in Friesland. Nou, ik ga geen peteer vieren, mooie mensen die Burgemeester willen wollen in de toekomst. Dat mast fysiek doen, dat kan net via Skype of op een orenwijze. Als je burgemeester willen willen, dan kun je toch gewoon solliciteren als de vacature er is? Of ben dat mensen die bij jou verst in het laat lezen? Nee. Je hebt een soort van uitstuurbureau voor bestuurders? Maar het is wel eens zo dat er mensen praten willen over wat voor mij wijzen kunnen op termijn begelijks. En in kwarten rennen er een paar vacatures, maar dat is een continu proces. Hè? Dat praat maar mensen zonder die geschikt wijzen kennen. Nou ja, dat soort van beteren, dat kan net via een computer vanzelfs. En dat verslag dwaan on het Riek, kun je daar nog een voorbeeld van nemen? Van wat hier gebeurt in de provincie, van wat soorten van dingen ben er nou die hier binnen waarvan je zeggen van, dit is belangrijk op Rijksniveau, dit moet ik teruggaan. Ja, de commissaris die werkt op basis van de ambtsinstructie. Doet koning Willem I Kaam weer verlet van centraal gezag. In alle provincies van de Nederlanden, ook in de zuidelijke Nederlanden, kwam een commissaris des konings, een gouverneur. En dat weer om het centraal gezag positie te aan. En de Kamer een ambtsinstructie. De ambtsinstructie die is er altijd nog. Die ambtsinstructie is wel wat voor oren. Maar een van de wichtigste taken van de commissaris is echt om Rijksorgaan te wijzen en tafelsjoch te houden op de Rijksinstellings in zijn provincie en te rapporteren wat er verlet van is. En een van de wichtigste, bekendste zaken van een commissaris als Rijksorgaan is het selecteren van burgemeesters en het werbenemen van burgemeesters. Maar ook het brengen van ambtsbezieten om de gemeente in Friesland. Praten met de Rijksinstellings, met de mensen van Defensie, met Rijkswettersteert en neem het alleen maar op. En daar rapporteer ik dan over, als er verlet van is. Waar bepaalt dat verlet?
dat kan de minister wezen, dat kan de staatssecretaris wezen, dat kunnen orenmensen wezen, dat kan de koning wezen. Okay. En wat ik dan opschreeuw, dat vertel ik vanzelfs net. Dat zou net passend wezen. Als het nou van jou het thuiswerken is dat dan een grotere afstand ta het werk? Of? Ja, vind ik wel. Sjoch, het ambt van commissaris, maar zeker als burgemeester. Maar in een commissaris in Friesland is weer wat oors als commissaris in de Orenprovincie. Waarom? Best volle meer tussen de mensen, onderdeel van de mierskip, denk ik. De provincie is echt een entiteit die wel deun op de mensen zit. Dat verwacht ze de mensen in Friesland ook, maar dat vind ik het mooie van het ambt. Ik zie helemaal boppende partijen, boven de partijen, maar tussen de mensen in de mierskip. En dan moest wel echt zicht bewijzen in de mierskip. En ook in een tijd van crisis, dan moet een burgemeester of een commissaris binnen de mogelijkheden die er binnen, want we kunnen op dit stuit net alles doen, maar we moeten wel zicht bewijzen. Het hield ook voor de deputaire. En hoe doe je dat dan, als je alleen nog maar thuis wezen Nou, dat is dus het probleem. Dat doe ik echt net. Van de media wie bij een boekpresentatie. Jong ben ik hier, wel alle jaar binnen de wat mooi. Morgen hebben we de reden van Friesland. Ik breng ook werkbezitters om ziekenhuizen, in het verliezen bij de eerste coronagolf aan de streekboer, orenwerkbezitters. We binnen wel dwaande mooiste werk. Het betekent net dat als het corona is, dat ik thuis zitten kan. Maar er binnen ook keerkomsten waarbij het gewoon mogelijk is om thuis te zitten achter de iPad. En waar het kan, doe ik dat vanzelfs ook. Ja. Hoe viel je nou die verantwoordelijkheid voor u als Frieske inwoners in deze tijd? Nou, ik merk wel dat mensen verlet hebben van contact. Mensen bij de veiligheidsregio, een werkbezitter, maar ook in een ziekenhuis. Mensen vinden het mooi als er gewoon belangstelling is, interesse is vanuit de oerhiet. Al Hielendal, als we die informatie echt teruggaan kunnen onder Den Haag, wat er feitelijk is. Dus ik beziek je daar waar de mensen het wenselijk vinden, om daar ook onwijzig te wijzen. Er is nou ook landelijk die campagne dat we wat aandacht van elkaar hebben. Eenzaamheid. Ja. Hoe is dat van jouzelf? Of ik eenzaam ben? Ja, nou ja, toch echt behoefte om contact te Vanzelfs. Ik ben een vrij vriend, dus ik ga echt verlet van contact. Hè? En ik moet zeggen, ik ben al in de komst. Het is toch nou oors thuiskomen als normaal. Hè? Dat is, en als ik ben haast net thuis en nou best vaker thuis. Dat is een oorsoks van Libben. Ik vind het echt net leuk. Maar ja, jongens, we zitten nou één keer in en we moeten direct mooi elkaar uit. En nog eens een keer werk mooi begonnen. We moeten echt eens denken om die mensen in India of in Orenland, zoals hebben wij niet mooi te krijgen. Maar ook in Europese landen, waar het net zo goed regelen is. Mm-hmm. En die mensen kunnen geen inkomen of geen eten. En dat is volle slimmer. Wij moeten gewoon de staak oppakken. Hè? Ik als dienaar van de oerhiet. Uw dingen doen, contact houden, verbinding lezen met mensen. En dan hoop je dat er toch op een moment dat er weer betere tijden komen zullen. Ja. Dan moet er toch echt het gewone werk teruggaan. En zo ben je ondergang met bestuurlijke vernijing. Voordat we het erover gaan zullen, zien we even naar een filmpje van hoe het bestuur in Friesland nou regelen is. Dan ben je altijd... Hoe het regelen is nou in Friesland. Ja. En in Nederland, zoals ik bij de Orenprovincies. Waarom is de verlet van bestuurlijke vernijing? Ja, ik denk dat dat ook een continue discussie wezen moet. Omdat we net denken moeten dat het format vanuit het verliezen het format wezen kan naar de toekomst staan. Democratie is net statisch, instituten ook net. En alle tijden hebben verlet van veroorings en nieuwe impulsen en nieuwe prikkels. Maar wat is dat dan wat er nou net, wat alle tijden en vernijing, maar waar rint het nevens jou nou net goed? Nou ja, waar het net goed gaat is dat ik denk dat als we net oppassen, wordt het bestuur
een zaak van alleen nog maar de elite. Tussen schrapjes. En echt dat is een discussie van alle tijden. Maar wij matten, ik ben geen politicus, maar bestuurder. Maar politici, maar ook bestuurders, die matten altijd scherp blijven van hoe komt uw verhaal oer? En is uw verhaal wel het verhaal van de mensen? Wat is het verschil precies tussen een bestuurder en een politicus? Ja, ik ben geen partijpoliticus. Het parlement, het Friese parlement, PS, er zitten allerlei politici in, part-time politici. Dan krijg je lietse vergoeding daarvoor. Mensen denken eigenlijk wel eens, die mensen krijgen er een soort yield voor. Nou, dat is gewoon een leefhaverij van een dag of een oorldag of 2 dagen in de week. Een lietsbedrag voor, maar dat binnen de politici. De 12 partijen, we hadden 12 partijen in de steden van Friesland. En dan hadden we de deputeren, 5 deputeren van 4 partijen. En die doggen het werk in alle portefeuilles. En de commissaris is neutraal, stiert boven de partijen. Ja. Maar waarom nou je vraagt, waarom is de verlet van bestuurlijke vernijing? Omdat het format van de representatieve democratie, we willen kiezen, de parlementariërs willen kiezen. En indirect maak je ze dan echt nog een kar voor een part van de Staten-Generaal, van de Eerste Kamer. Dat format is wat datjere. Nou kunnen wij net dat allerlei veroordeelen, want dat luidt allerlei vast in de Groenwet, hoe we dat allerlei regelen in uw slaan. Maar wij moeten wel... en dat bezieken wij in Friesland al heel lang vanuit de meerskip, waar wij plannen ontwikkelen, mensen er rond te gaan, externe initiatieven, like als Holwert aan Zee is zo'n voorbeeld. Ja, hier zijn de elite. Had het nou fascisme? Ja. Nou, nee, elite is net altijd een negatief woord. Maar het moet uitdaging wezen, zo praten we er ook over. Wij moeten bij alles wat we dwaan willen denken, wat vindt de familie Jonker uit Jobbegeer ervan? Dat is gewoon een trochsnee gezin, huishouding in Jobbegeer. Wat zou je er nou van vinden? Of wat vinden de mensen, de familie De Vries uit de Woorden daar nou van? Maar die kind toch ook gewoon haarzelf verkeersbaar stellen? Ja, dat kan alweer wel, maar dat is nou exact het punt. Ik denk dat alleen nog maar oerlitten onder mensen die haar zelfs verkeersbestellen willen, is net genoeg in een democratie. Want dat zou wat mooi wezen, want dat is nou 1 keer in de 4 jaar, dan mooi stemmen op in. En dan is het klaar. Dat is wat aardvrenzig denken, denk ik. En hoe krijgen we dan van elkaar dat de familie De Jong uit Jobbegeer het ekvatsisme krijgt in Friesland? Nou ja, dat is in elk geval te wijzen bij alles wat we doen. Bij Holwert aan Zee, een extern initiatief. Maar ook begelijks een Ierlien, de boeren op het provinciehuis. Een boeren wie net eens maar de stellingname van de provincies, ik net van uw provincie, over de beleidsregels. Nou, die kwamen naar het provinciehuis om te zeggen, we bent er net maar eens. Daar kist wel het in die boeren van, nou ja, mooi, hier is voor hier de kans om te stemmen. Nou, moest weer naar huis en komen zo 3 jaar waarom. Of de kinst in een ierpe peteerman die mensen praten van, oké, wat doogt er dan net? Zullen we het ter OH? En dat is, nou, is een concreet voorbeeld van Friesland. Ja, dat is voor uw Redenwest om uw beleid bij te stellen en beleid in te loeken. Maar op het stuit dat het gaat over die boer, dan is hij er. Ja. Maar op het stuit dat het gaat over heel wat oors, een oorberoep, ja. dan had die boer, die bleef dan gewoon thuis en die kan het dan niks schelen. Nee, en ik denk dat we... Mensen hebben net eens een idee van wat een deputaire is, denk ik. Nou, op hemzelf is dat echt net slim. En ze hoeven echt net te weten wat de commissaris doet. Maar doet ik burgemeester wie er ook wel eens een vraag van, wat doe je nou? Of doe in Dordrecht nog, wat doet u nu heel de dag? Mensen gaan het beeld dat een burgemeester die zit op de koffie bij mensen die 60 jaar trouwd binnen en die helpt 1 keer in het jaar Sinterklaas van de stoomboot. Dus dat hoort altijd. Maar het gaat erom, hoe werkt een democratie? Willen wij als bestuurders, als politici, echt mensen onder het begin van het beleid, als we beleid maatje al beloeken bij dat beleid, of zitten we, de orenkanten, nou, we vragen wel om die mensen wat ze van ons vinden, 1 keer in de 4 jaar, en dat is genoeg. Nou, ik denk, maar dat is echt mijn opdracht, om mensen altijd, ook onder het begin, tussen en op
nieuwe wijzen te beloeken bij beleid. Omdat het mooiste is natuurlijk als u 650.000 inwoners op een actieve wijze belutsen binnen bij uw democratie, bij uw Friesland. Er is een hele grote afstand, denk ik, tussen politiek en de burger en een groot wantrouwen. Ze zitten daar voor hun eigen belang en ze zitten er net van mij. En... Ja, nou dat is cynisme. Als ik zocht naar wetenschappelijk onderzoek van de laatste man, had blikken dat het betrouwen in de ORI toeneemt. Maar net in de politiek, denk ik. Ook in de politiek. Het betrouwen in het bestuur en de politiek neemt daar. En dat is positief. En er zijn ook mensen die vinden het niet. Van de andere kant, als ik zocht naar de opkomst van de laatste steertegeerkomsten, van de laatste steerteverkiezings, wie volle hege percentage. Maar hoe heeg wie het percentage? Ja, dat wie nou haast 60%. Okay. Dat is in elk geval haast 10% meer als Fjouwer-Helien. Kistek als mensen net komen, vinden ze het wel goed. Dat vind ik echt een cynische benadering. Maar het is echt net zo dat als mensen net komen te stemmen, dat ze het alle jaar net eens binnen. Dat hoort echt net. Maar wetenschappelijk onderzoek laat zien dat Nederlanders een van de lokkerste inwoners van Europa binnen. Mm-hmm. En binnen Nederland, binnen de Friezen, waren het lokkerste van de Nederlanders. En dat had echt te krijgen, mooi belutsenheid. En hoe ze onsjoggen in het bestuur, het Ipenbeerbestuur. Hoe wil je bereiken dat de familie De Jong het job mij denken gaat over hoe het je regelen is? Nou ja, dat begint echt mooi. Jouw mensen de romte, lidmensen. Nou, gewoon om ze te beloeken. Ja, het is heel basic, hè? Het is om gewoon echt te harken naar mensen wat ze willen. En de mensen te vregen een actieve bijdrage te leveren aan de vakkanten. Als er wat is. Er zijn echt mensen die dat net willen. Maar wij doen het echt voor de mensen die wel participeren willen. Maar dan bel je ze tenij of brieven sturen of e-mail? Ja, brieven sturen is echt aardvrenzig. Ja, nou, dat is digitaal participeren, litten, op oren wiezen, beloeken. En dat is een continu proces. Ik voeg oorjaan om mensen, right to challenge. Is dat? Nou, mensen gewoon zelfs de rond te gaan om dingen te doen. Het bekende punt bij u in Friesland is de bregenwipper van Baart in het café. Dat is de caféhouder die taggelijk bregenwipper is. Omdat hij van betinken is dat hij die bregen beter betjenje kan als een oren in. Nou, daar is een format voor betocht werd toch de caféhouder echt bregenwipper is. En daar toch komen dingen echt heel praktisch bij elkaar. En dat komt toch dat mensen zelfs onder jou wat ze graag hebben willen. En ik lees dat jou een senaat hebben willen. Wat is dat? Nou, we hadden op een 25 jaar geleden hadden we ook een keer een project bestuurlijke vernijing in Friesland. Tussen is ook wel eens een keer wat bezocht. We doen nou een nieuwe poging. En een van de zo'n uitstellen is om een senaat van Friesland te creëren. Nou is maar de vraag of die er komt. Maar het uitstel is, lid mensen gewoon uit de meerskip in die senaat zitten, die een paar keer in het jaar vregen en net vregen, gewoon stellingname innemen kunnen wat zij willen met Friesland. Is dat dan net gewoon een tweede provinciale steden? Ja, maar die mensen komen gewoon, die kunnen dan, als we dat dwaan zongen, die kunnen zeggen, ik wil wel mij praten. Of misschien wel via een lotterij, dat we zeggen, nou, dat is het komende hier mooi praten en vregen en net vregen. En we moeten net alleen nog maar mensen beloeken uit de partijpolitieke kanalen, uit die 12 partijen. Echt de jongeren, de studenten, binnen alle lid van een politieke partij. Maar misschien is de familie Jonker uit Jobbegeer wel geen lid van een politieke partij. En willen ze wel helemaal geen lid wezen van een politieke partij. Dus echt die mensen die net lid zijn, of die net bij een instituut zitten, die gewoon out of the box gewoon sissen willen wat ze van dingen vinden. En de ene keer links binnen en de andere keer rechts binnen, die ben ik welkom om te participeren vanzelfs. Maar is het net een disqualificatie van jouw eigen steden? Nee, dat zou ik net sissen willen vanzelfs, dat ken ik net. Maar dan kom ik waarom op de stellingname dat alleen het format van de representatieve democratie net meer genoeg is in deze tijd. We kunnen net alleen maar zeggen wat die 12 partijen dwaan willen. En
net harkje willen naar die mensen die boeten die tolve partijen staan.